Beste collega's, voor eerst mijn dank opnieuw om mij opnieuw als voorzitter van onze vergadering gekozen te hebben. En ik wil ook het oudste lid in jaren danken voor de vriendelijke wijze waarop bij deze zitting bijgestaan door de twee jongere collega's bij het begin heeft geleid. Bij de aanvang van een parlementair jaar is het goed even terug te blikken. En de Senaat heeft een gevuld jaar achter de rug. De cijfers liegen er niet om. Er werden niet minder dan 111 wetsontwerpen en voorstellen aangenomen. Het aantreden van een nieuwe regering is daar natuurlijk niet vreemd aan. Maar er zijn ook 24 voorstellen van senatoren die tot een goed einde werden gebracht. Vaak gaat het om zeer specifieke beleidsmaatregelen die voor de betrokken sectoren en mensen een belangrijk verschil kunnen maken. Daarnaast nam de Senaat 15 resoluties aan en in 2012 is ook het parlementair comité belast met de wetsevaluatie van start gegaan. Mais au rang des événements les plus marquants de la session écoulée, on retiendra incontestablement les débats institutionnels. Le premier volet de la 6e réforme de l'État a en effet monopolisé l'ordre du jour des semaines durant. Le rapport des commissions, très circonstancié, et les annales de la séance plénière constitueront sans nul doute un précieux fil conducteur pour l'interprétation et le commentaire des textes de loi. Le rapport annuel figurant sur le site Internet du Sénat, et je vous invite à le consulter, présente un aperçu détaillé des travaux menés par le Sénat au cours de la session écoulée. On peut notamment y avoir un aperçu des questions posées et prendre connaissance des nombreux domaines d'action de la diplomatie parlementaire. Chers collègues, ce rapport annuel témoigne du travail considérable, et je le souligne, qui a été accompli par les sénateurs, leurs collaborateurs et le personnel du Sénat durant la session écoulée. Au cours de cette nouvelle année parlementaire, notre Assemblée sera appelée à examiner de nombreuses matières, parfois délicates, pour lesquelles elle devra s'employer à définir un cadre législatif. Les projets du gouvernement, bien entendu, ne manqueront pas de nourrir les ordres du jour des commissions. Mais je compte bien que celles-ci réserveront aussi toute l'attention voulue aux centaines de propositions de loi déposées par les sénateurs, tous groupes confondus. La nouvelle session s'annonce également importante pour les 8 groupes de travail qui ont été mis sur place au sein des commissions et qui fournissent un imposant travail de réflexion. Le Sénat attend cette année avec impatience le rapport et les recommandations qui devraient aboutir, je crois, avant l'été prochain. Een tweede pakket aan institutionele voorstellen werd reeds ingediend. Ditmaal staat de hervorming van het tweekamerstelsel op de agenda. De Raad van State zal worden verzocht een advies uit te brengen over de wetsvoorstellen, waarna de Senaat de bespreking kan aanvatten. Dit zittingsjaar volgen nog andere pakketten ter uitvoering van het institutioneel akkoord voor de 6e staatshervorming. In het bijzonder voorstellen met betrekking tot de bevoegdheidsoverdrachten en de hervorming van de bijzondere financieringswet, maar die zijn nog niet neergelegd. Hervormingen van het tweekamerstelsel, collega's, zijn een zeldzaamheid. In de 180 jaar waarin België bestaat, werd slechts eenmaal fundamenteel gesleuteld aan het tweekamerstelsel. En dat was nauwelijks 20 jaar geleden. De Senaat is na de hervorming van 1993 vaak het voorwerp van kritische beschouwingen geweest. Maar over enkele verdiensten bestaat een vrij brede consensus. Ik denk daarbij concreet aan de reflectie over gevoelige ethische dossiers en justitiële hervormingen, maar ook aan de talloze amendementen, zowel ten gronde als ten behoeve van de kwaliteit van de wetgeving die de Senaat in tweede lezing aangenomen heeft. De toekomstige Senaat, zoals die wordt geschetst in de voorliggende teksten, zou een Senaat van de deelstaten worden. Hij zal dan een van de grote wetmatigheden van het federalisme belichamen, met name het participatiebeginsel. Ja, via de Senaat nemen de deelstaten dan deel aan de federale besluitvorming, maar de debatten daar rond zullen natuurlijk in commissie plaatsvinden en ook in het halfrond hier moeten beslecht worden. Chers collègues, je souhaite également dire quelques mots sur un autre point d'attention prioritaire.
celui de la gestion du Sénat, dans le cadre de laquelle le sens de l'économie, l'efficience et la qualité du service occupent une place centrale et je regarde nos questeurs qui s'y allient régulièrement tous les jours à mettre ce travail en place. Sur le plan financier, le Sénat poursuivra la politique d'économie instaurée en 2010 et contribuera ainsi à participer aux efforts demandés à la population. Au cours des dernières semaines, la pierre angulaire d'un plan de sécurité intégré pour la Chambre et le Sénat a été posée. De nombreuses procédures et directives seront désormais élaborées et mises en œuvre conjointement. Et en tant que présidente, j'y vois une preuve de la volonté et de la détermination de nos collaborateurs et de nos services à fournir ensemble un travail de qualité. Ce même esprit de collaboration interparlementaire se retrouve dans le protocole que les 7 assemblées viennent de conclure à propos de la mobilité du personnel du Sénat. Et c'est toujours dans le même esprit que l'on étudie la possibilité d'harmoniser les statuts du personnel de la Chambre et du Sénat. J'espère que cela ouvrira la voie à d'autres formes de coopération plus larges entre les parlements, lesquelles nous permettront aussi de respecter notre engagement d'offrir une perspective de carrière après 2014 à l'ensemble du personnel du Sénat. Enfin, le Sénat s'attache toujours à expliquer au grand public comment fonctionne un État de droit démocratique. Et il entend le faire avec encore plus et encore mieux en s'adressant principalement aux jeunes. Chaque année, des dizaines de milliers de personnes, plus de 40 000 personnes, visitent le Sénat. En organisant des visites guidées et des journées thématiques dont le style et le contenu seront encore mieux adaptés aux jeunes avec un concept nouveau, nous espérons intéresser ce public en particulier. Waarde collega's, het is goed dat een parlement zich soms beraadt over zijn werking en zijn rol. Maar dat mag ons niet wegleiden van onze kerntaak. Een parlement moet in de eerste plaats de politieke antwoorden formuleren die de samenleving behoeft. Ook ons land voelt de gevolgen van de wereldwijde groeivertraging en de schuldencrisis. Velen maken zich zorgen over hun job en hun inkomen. De snel groeiende vergrijzing, betaalbare en duurzame energie, het risico op sociale uitsluiting en armoede blijven uitdagingen die onze aandacht vragen. Er is een brede consensus dat het voortzetten van de sanering van de overheidsfinanciën een prioriteit blijft om de toekomst van het sociaal model en onze economische groei veilig te stellen. De manier waarop we dit moeten aanpakken is voorwerp van debat. Daarin ligt de eerste verantwoordelijkheid van de politiek en dus ook van onze assemblée. Ik weet dat u de inspiratie en de geestdrift heeft om die uitdaging aan te gaan. Collega's, de Senaat is niet alleen een werkplaats, maar ook een gemeenschap van mensen. Een plaats waar lief en leed elkaar aflossen. Het busongeval in het Zwitserse Sierre heeft ons rechtstreeks en diep geraakt. Maar sommige collega's en personeelsleden zijn in het voorbije jaar ook de fiere moeder of vader geworden van een nieuw pasgeboren kind. Beste collega's en personeelsdiensten, we wensen u ook dit jaar veel arbeidsvreugde en we zijn overtuigd dat er plaats blijft voor wederzijds respect en waardering. En ik wil dat ook zeggen aan de collega's die beslissen om ons nu bij het begin van het parlementaire jaar te verlaten. Er is ook hier wat vernieuwing binnen de fracties. Wij zullen straks de eetaflegging hebben van een nieuwe collega, mevrouw Vermeulen, ter aflossing van meneer Stevenans in 1 fractie. En ik denk dat we ook binnenkort collega Temmerman afscheid zal nemen van de Senaat. En op haar beurt wordt opgevolgd. Het zijn de alea van de politiek. Ik wil dat hier ook even benadrukken. Collega's, ik verklaar de Senaat voor samengesteld. Hiervan zal kennis worden gegeven aan de Koning, de Kamer van Volksvertegenwoordigers en aan de parlementen van de gewesten en de gemeenschappen. Je déclare le Sénat constitué. Il en sera donné connaissance au roi, à la Chambre des représentants, de même qu'aux conseils régionaux et de communautés. Hiermit erkläre ich den Senat für konstituiert, der König, die Kammer der Abgeordneten sowie die Regional- und Gemeinschaftsräte werden hiervon in Kenntnis gesetzt.